Zuurtje bij de boodschappen. Vriendjespolitiek. Ja, dit is mooi. Deze kolom afske, dat gaat door dat lintje toch. Doch. Mooi, kinderen in de dag. Ze hebben lintjes rijden en ik pak dat bij de kop. Nou, dat is leuk. Is hartelijk zo benijd wat nou weer een lintje krijgen wil. Nee, dat ben ik heel dol net benijd. Sis Beent, ik zou van de middag even naar de stad aan. Dan wil ik dat graag eigenlijk even mee hebben. Om een nieuwe broek en zo. Ik kon niet naar. De broek is nog van goed aan haast. Er wordt 6 uur terug. En het is zo'n feest op de zeel. Dan was er toch echt wel een beetje naar bij rennen. Ik ben voor mezelf gekregen nog. Hij maakt haast wel weer eens naar de kapper. Naar de kapper? Hier groeien we net door de eigen bom. Wat hoor ik, Bent? Ga je naar de kapper? Dan zou ik maar een spoelingje nemen. Je wordt al bargrijs. Ik ben geen Jan Meisje. Een protte mooie litte dat je weer dwaaier had. Het is heel gewoon. Maar je zal er wel van opknappen. Kijk, praten. Lip je nog een woord, want ik moet schreeuwen. Ja, jongen. Dat is mij mooi genoeg hier. Maar dan was van de middag alleen mij. Een nieuwe broek en een nieuwe strik en een nieuwe jas. En wat kost het dat net al? En hou nou op van zeuren. Ik hoef geen nieuwe klein punt uit. Nou, we hebben een extra repetitie. Ik ga ze even op scherp zetten. Toedeloe. Succes. Mag ik mee? Ja, natuurlijk. Is het wat? Ik neem wel een paar broeken maar op zicht. Mees, wat hel is nou al een keer uit? Het is maar een dorpsfeest. Nou ja, ik zie wel. Oh, en dan moet je me net langer aan mijn kop zeuren. Ik moet die columns doen. Oh ja, ik ging al. Maar toch net AZC voor die Nederlandse les. Dan moet je net zo uitsloven voor die asielziekers. Dan je werken me nog. Ze blijven me staan net. We staan niet voor de leeuwenspier. De inzamelacties voor ERM Afrika. Kleine inzameling voor Roemenië, Bulgarije. Met busjes rennen voor jullie maar in worden hele wieze corruptie. Het hoeft een goed doel te wijzen op dat moet je voor inspier. Bist er altijd van nodig. Dan bist er nooit een keer van mij. Ach, nog had Talita. Toch die strik nog vergeten. Ah, Beent. Moest door die van de middag even brengen. Ach. Ik ben je? Zit hield waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Padenijers leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Het is een volslijn dom uit de tijd ben ik het toch. Wat? En na je broekkeepje, toneelspeel je of het asielziekers Nederlands leren? Nee, dat lintje het toch. Bah. Oren mooi, hè. Het is al in de kranten. Met een foto erbij. 24 keer bij dezelfde baas. Hè? Dan ben je direct naar wie op. Ze hebben gewoon de moed net om eens te veroordelen. Ik ben van die meest lamanadige leur. Die zo'n dom lintje krijgen. Leur zonder kont in de broek. Daarom had Hart het 30 keer bij dezelfde drukkerij uithouden. Ja, kret. En dan wil ik zo'n lintje krijgen? Nee, toch? Hart die eens wel in verzinnen. Het is net niet 30 keer in dezelfde druk inkt en lettertjes omslaan. Nee. Wie een oorslag in mijn long. Ja, precies, dat bedoel ik. Ze meisje lintje jong in, hè. Ik het aankeepje in. Gewoon goedkeep aankeepje. Wat kost het zo'n strik in de meis? Nee, Thomas. En de zaak kost het een heel dan niet. Het is een eer. Ach, wat ere. En de moeite die ik met dwaam had om in zijn lintje dat te krijgen wat ik met jullie wilde.
Hè? Maar stel een heel uur van tevoren een aanvraagformulier aanvraag je bij het gemeentehuis. Oh ja, hè? Nou, het had wel wat. Ridder in de wadder van Oranje Nassau, dat klinkt. Hè? De gewone man krijgt dan ook eens een pluimke, een bewieske verjering. Nou, hou nou eens op met dat domme gepraat. Het is vriendjespolitiek. En hoor net. Scherp, slikkerige stronkliek. Koning in het ei, lintjes erin. Die gewoon, van die plonniet brave lui, die denkt naar vies binnen, dat ze zo'n dom ding krijgen. Nou, ik denk dat haar Jip is in het wel graag een lintje krijgen wilde zo. Van mijn land zullen ze leven niet. Dat wil goed met de hollen. En zoals ik zei, het ben domme meesken. Gewoon plonniet domme meesken. Oh, hard. Huh? De strik. Ach nee, hard. Ja. Ja, wat ben je op het donker. Zie je, jongen. Dan weten ze het de meesten doen. Ik hoor al in zit, denk. Dat hoor je. Zie jongens, ik begin weer wat zwaar te maken, want ik ga naar Neert van de burgemeester. Hoe het nou morgen precies komt. Hoe zou het komt? Feest op het dorp, man. Dat komt altijd goed. Wat bedoel je eens? Als je het bestuur van een kaartclub, biljartclub, het dorpsbelang, toneelvereniging en het Chanticoor Brombeer hebben mij en waar een aanvraag inzinnen om band vat te dragen voor Lindsay. U bent een lintje? Dat is dit wiesje. Hoe zou nou bent? Toon nou just, hè. Wat verliezen hier al je Lindsay kreeg gehad? Johan Veenstra, Jan Oosterbaan, het stelt al je niks voor. Nou, en dit hier, Gaatske Wiersma, vrouw Wiersma, Jelle Oosterbaan, het stelt niks voor. Och, vrouw Wiersma die is 18 en die speelt en jong nog als een merel. Nou ja, de band had toch ook wel 40 hier bij de toneelclub West. Ja, regisseren nog wel. Het is gewoon dat er de termijn net bij is. Hé, maar Johan Veenstra, dat vind ik wel een onverhaal, hè? Dat is een verneemd schreeuwen. Ja, maar band schreeuwt toch gek? Alle weken een column. Baas, boppen, baas. Wat het maar niks is. Ja, als het zo is, ja. Ja, en er zijn safvolle dingen, hè, wat wij geen weet van haar. Er is net een die safvolle van dit dorp uit de wijs zet als hij. Oh ja? Nou, wat dan? De dingen die je naam ha. Voor het paardenskeer Harbigelijks. En van het maaitijd sproeiten de brandnettels en de pieproeten neer. Oh ja, u bent maar sagraven hier. En Vlien neer, hè, had er ook nog het kerkhof mij onderhouden. Pro deo. Ik vind dat hij nou typisch wel in aanmerking komt van Lindsay. Ridder in de orde van Oranje Nassau. Ja, man, een geweldig idee, hé. Ken die mooi versierde wijn. Ja, en jou, de jong, mijn keinsgurrel tank. Een wat? Een kuisheidsgordel. Wiebe, ik vind het een fantastisch idee. Ben je een lintje? Ja, precies. Zo wil ik het hebben. Maar dan moet u het wel vasthouden, hè? Oké, nou, dan komt er nog iets bij. De burgemeester komt namelijk een lintje uitreiken aan iemand uit het dorp. En nu hebben we dat zo bedacht, ik en de burgemeester, dat wanneer Maartje zegt, nou moet je hem even stilwezen, wanneer Frank binnenkomt. Alleen nu kom je niet alleen binnen, je komt nu samen met de burgemeester. Ja, oké, iedereen blij, met elkaar knuffelen. En dan zeg jij op een gegeven moment, ik heb een vriendin meegenomen en die had je al hier nog wat bijzonders te sissen. Ik had een vriendin meegenomen en die had je hem alle keer nog wat bijzonders te zeggen. Ja, precies. Nou, schrijf dat maar op. Oké? Man, ik heb vanmorgen een pracht van een column op de bus gegooid. Gary! Ja? Even een rondje van mij. Waar hast het dit keer op bent? Ja, die stomme lintje Rijn verzels. Zuurtje bij de watskippen. Hier op de poppenkast.
Zie de tijd van de ridders, de adelingen en de adel, die leidt al 4 achter u. Wel heb je een democratische tijd. De adel is door de Franse titel aan afgeschaft. Dus geen type voor koninklijke onderscheidingen. Daarom ben ik van mening dat elke neer die toch een oor zijn lintje opkrongen krijgt, dat pertinent weigert iemand te bij een keer van alle rotsen. Ja, was getekend, beent, baas. Nou, mooi net. Ja, daar ben je me even stil van. Daar is je wat Duits bij, hè? Dus jongens, die willen toch alle gewoon met me in je schoopje. Jongens. Elke neer voor je hem doet als een lintje weiger je, hè? Jaap, nou. Ja, ik weet niet je. Nee, ik weet niet. Bist toch nog een kerel? Wiebe, nou. Ik zou er verrekte grutskap bij als ik al eentje krijgen zou. Verrekte grutsk. Benny, dat bist jong. Ja, ik ben te jong. Ik heb er net presteerd. Maar had ik zou denken, hij is hoor. Zo meer je heen je. Het kon je wel in de kop slaan wezen. Waar zit je hem zo te verstaan? Dus als je een lintje krijgen zoest, zoest hem weigeren? Absoluut zeker weten. Tenminste, dat denk ik. Sis, je bent het er niet van doel, hoor. Nee, joh. Nee, absoluut niet. Nee, Nou ja, ik zal net wel fatsoenlijk wijzen. En als het Xavier is, dan denk ik dat... Wat moest dan eens met die strik? Oh ja, die stommers. Nou, precies, ja, zo is het dus. En dan neemt de burgemeester het woord. En wat zij zal zeggen, ga ik nu nog niet onthullen. Maar het wordt in ieder geval de knaller van de avond. Dat kan ik jullie wel vertellen. Nou, surprise, surprise. Is het allemaal duidelijk? Ja. Ja? Nou, dan gaan we lekker een kopje koffie halen. Ja, lekker. En wat doe jij hier? De rotzooi achter die konto's sjouwen. Hier, Cynthia, alsjeblieft. Wat, is er om? Nou, niet. precies. Tot de wacht op een telefoontje. Ja, dat moet je Hij is je man. Op mijn beste vriend, of een bedenken binnen, dat ik een lintje verzinnen ha. En ik een lintje krijgen zou, dan zou dat vanzelfs van mijn column een prachtig onderwerp. Bliksem mijn column. Wiebe, telefoon voor die. Een frommeske. Het bestuurssecretariaat van de gemeente. Wie bevakken maar? Ho. Ik heb een brief op een beurs die er net in mast. Hij moet net voor bliksem. Neer bij de baatje. Wiske, wacht je nou even. Mijn brief. Ik ben mijn brief erom. Ja, teken dan net dat ik hier een sek vol voor je open kop smiet, hoor. Gewoon oosten aan.
Oh. Ja. Ja, nee. Ja, geweldig, hè. Ja, ontzin. Nee, net pleetsen. Aan de kant lezen. Ja. Nee, Joert komt er nog een oren in. Mooi. Bedankt. Oh ja, als je wist wat is afke. Lintje krijgen het samen worden, hè? Tje, lintjes die binnen van je dit. Ja, wat bedoelt Hort? Nou, afkeusje neemt van mij aan. Het is heel net zo slim als mijn ekkers de zwakste is. Hè? Ik bedoel, ja, je bent dus dwaling en ik wil dus Insjen en Tajan kennen. Hè? Als je ridder in de wadden van Oranje-Nassau, dat is net voor elke nieuwheilijn. Begrijp je? Nou. En Joos klom het dak op en liet hem terug het dakrutje in een onder een zakje en dan wie weer dus. Zo. Cynthia. Door Spaken er niet verteld door de toneelrepetities. Vind je het leuk? Ja, heel leuk. Ik wil ook toneelspeelster worden. Oh, dat komt bekleed met hij. En die oren, kon die de rol al een beetje? Moont die is dat zo vier. De burgemeester komt echt uit. Ja, samen met die lens op een speeltje. Maar ik maak van mijn nog net seizoen waar. Oh, muitenwol. Ben je die bakentje? Hm? Vertel eens, Cynthia. Krijg ik dan een lintje voor de burgemeester? Paak is heel vet. Max is niet, wel rustig. Lekker koezen. Door niet. Paken? Ja, leven. Zal ik Paak een geheimke vertellen? Nee. Zo'n geheim is een geheim. En als je een geheim vertelst, ja, dan is het geen geheim meer. Maar ik wil het Paken zo graag vertellen. Want Paken zou het zo verschrikkelijk mooi vinden. Zal ik het Paken vertellen? Heel zachtjes dan. Heel zachtjes. Hier in dit hier. Zwemkind, fris praten. Er is wel net dicht. Ben je naar je broeken? Nee, broeken. De soes duwt voor mij naar de stad om naar je kleren. Op zicht. Ja, dat had ik vanzelfs net in, maar er weer allemaal sporen op het chin. Dat snap ik nog net. Zelfs kleers in de pronk en ik erbij in als een herenvoegelverskrikker. En die knopen ik net vast. Toen was het de best bij mij. Was mooi de jas uitlezen. En die broek ik. Ha! Toen denkst toch net dat ik morgen de hele dag op kening in de dag. Maar die kleer zit niet te pongelen. Ja, meneer. Dat is toch niet de man. Oh nee? Ik moet zwargen dat de leerling van de speeltjes koffie krijgt. Ik moet broodjes maken. Ik moet zwargen dat de asielziekers een plakje vinden. Ik moet de versierde waai van de stritten nog controleren. Zeg het net, voor elk in het spier en ik ben erop ta. Toen mas mooi met mij naar de stad om naar je kleren. Daar hast alle kansen aan, de woest zelfs net. Ik moet naar je kleren, ik moet de mon kleers opstaan. Toch is het oorzaak gewoon in een broek en een busgeroen en kleer. Ja, nou net. Ik wil eens een keer meneer wezen.
Hij pakt kleding, bijpassen de strik, poetst de schoon. Of naaien. Toen zij kreeg en ik als een schooier, denk ik. Nou, en Cynthia met een nijjurk, ja. En Afke met ik wat nijs haar. En Talita... Nou, die had kleding nog. Ja, maar dat kennen we zelfs net. Ollie hadden wat nice. En Talita net? Hé, nou, maar die hebben we dan. Nou, Claire. Talita geen nee. Hm? Ik betel je. Nou! Als ik daar nou net bij de koe, hè? Dan zou ik denken dat je toch een lintje verwachtest. Nou, wel te rusten. Heel goed gedaan, meneer Beerbaas. Geweldig goed gedaan. Hiervoor ga ik u tot ridder slaan. Geef mij het zwaard. Paka had de hoed nog op. Maar dat heeft hij toch altijd. Geef niet op. Wat dat houdt, een mooi pak aan, hè? Joutje? Ja. U houdt de kor vast. Ja. Ben zoekt die mooie pak natuurlijk loeken. Bukken, meneer Baas. Diep bukken. De fotograaf! De fotograaf! De nationale foto! Daar hebben wij nou geen tijd voor. Ik ga eerst de heer Beerbaas onthoofden. Dat vond ik helemaal net. Ik kan voor wel even een lintje. Bukken, meneer Baas. Hierbij verklaar ik de heer Beerbaas tot ridder in de orde van het Nationaal Ballet. Wat is er? Wat luister je toch al in? Samen in het halzen. Nee. Toch hast een nachtmerrie. Dan luister gewoon bij me op bed. Hey. Mijn koppelen in de koeren, die al gebloed. En dan zie je alleen maar om mijn nieuwe pakking. En dan moest ik uitlopen van die. Waar ben je mee bezig, Jelke? In de koerdigheid. Als dat pak wat hij staan op 6 is, dan ging ik maar niet voor mij dat mij. Maar vertel me nou eerst eens wat er zo nog aan is. Nou? Net. Niet meer geworden. Hi, mem. Hier ben ik weer. Ik ging hem heel wat verhalen vertellen over Zwart-Afrika, maar allereerst, een verrassing. Ik ga een vriendin mij om, die hem alle keer wat bijzonders te zeggen had. Hierbij aan mij de grote eer om uit naam van onze koningin een koninklijke onderscheiding te mogen uitreiken.
De betreffende decorandus is door tal van verenigingen unaniem voorgedragen. Deze aanvraag is gecontroleerd en nogmaals gecontroleerd. Na informatie van de justitiële documentatiedienst is deze aanvraag doorgestuurd naar de provincie. Ook vandaar een positief resultaat. Maar spannend, beste mensen, spannend. Pas een paar weken geleden kwam er een positief bericht van het kapittel in Den Haag. Mag ik verzoeken naar voren te komen? Mevrouw Joutje Baas. Mevrouw Baas, van harte gefeliciteerd met uw benoeming tot ridder in de orde van Oranje Nassau. U heeft het verdiend. Verder wens ik u heel veel succes met al uw vrijwilligerswerk. Dank u wel. Zo, kerst al een heel lintje krijgen ben je, jongen. Wat doet die stokskrunt? Is je de gisteren? Ja, jongen. Maar de rank op achter het stuur is nog wel. Dat het gesoden met maar die motors. Spieter, jongen. Mis?